Maar naarmate we steeds meer hier naartoe zijn gekomen en ook met in de lounge, dat we iedereen een beetje hebben leren kennen. Je krijgt echt een familiegevoel bij Hotech. Hallo en welkom bij Hotech. Vandaag zitten we even in de lounge met Double Media. Zij maken de video's voor Hotech en vandaag spreken we hun over hun bedrijf en over het werken voor Hotech. Gaan jullie mee naar de lounge? Hey. Hoi. Kunnen jullie jezelf eens voorstellen? Ik ben Bas Marijnissen Ik ben Robert Krol. en wij zijn van Double Media. Ja. Welkom, leuk dat jullie er zijn. Ja, dankjewel. Double Media, wat doen jullie voor dingen voor bedrijven? Ja, wij zijn eigenlijk een videoproductiebedrijf. We helpen bedrijven online opvallen door eigenlijk videoproducties te maken voor social media. En jullie zitten natuurlijk hier in de lounge bij Hotech. Jullie zijn partner van Hotech. Jullie maken de video's daarvoor voor social media. Kunnen jullie daar wat meer over vertellen? Hoe zijn jullie daarbij gekomen en wat vinden jullie leuk om te doen voor Hotech? Hoe we daarbij zijn gekomen? Ja, we zijn door jou inderdaad. Jij hebt ons opgezocht op Google en zo zijn we eerst in gesprek gekomen. En ja, en de vraag van Hotech was echt de video's maken, meer bekendheid, meer weergave op YouTube. En ook op LinkedIn inderdaad. En de vraag of wij daarmee konden helpen door middel van video's maken. En dat doen we nu al een tijdje. We hebben al best veel video's hebben we voor Hotech geproduceerd. Ja, en daar zijn we nu ook nog steeds mee bezig. Zoals je ziet. Ja. Zoals je ziet, ja, nee, hartstikke leuk. Ja, om eigenlijk even door te gaan op jullie. Jullie doen het met z'n tweeën, jullie doen het samen. Hoe is het verband tussen jullie en hoe zijn jullie er eigenlijk gekomen om dit samen te doen? En hoe hebben jullie de rolverdeling daarin gemaakt? Hoe we dit eigenlijk samen zijn gaan doen is, wij zijn ook familie van elkaar, wij zijn neven. En allebei hebben we ook eigenlijk een creatieve achtergrond. En zo zijn we ook allebei een creatieve studie gaan doen. Toen kwamen we ook allebei erachter van eigenlijk kunnen we ook allebei een eigen bedrijf beginnen daarin. Om daar mensen te helpen met video, maar bijvoorbeeld ook met animatie en eventueel fotografie. Dat deden we eigenlijk allebei los van elkaar als ZZP'ers. Toen dachten we, we hebben nu eigenlijk een beetje precies dezelfde bedrijven. Kunnen dat niet beter samenvoegen om eigenlijk nog een sterker bedrijf te hebben. Maar ook om grotere producties aan te nemen. Dat we ook creatiever kunnen denken, maar ook groter kunnen denken qua producties. Eigenlijk zodoende hebben we dat eigenlijk samengevoegd. En hoe de rolverdeling eigenlijk met elkaar is dat ik vooral pre-productie opneem. Dus hoe ziet een shoot eruit, hoe plannen we alles, hoe en wat. Waarbij Robert eigenlijk vooral de leiding op de dag zelf neemt, ook qua licht, qua hoe dat staat, hoe dat mooi is. Ja, er zit dus wel een soort van vloek natuurlijk op een bedrijf starten met je familie. Ja, dat zeggen ze. Dat zeggen ze, ja. Maar ik neem aan dat dat bij jullie hartstikke goed gaat. En zeker ook als ik dat bij jullie merk, als wij dingen opnemen, het loopt gewoon heel goed en jullie vullen elkaar goed aan. Nee, als de kamer uit is, dan als we weg zijn, dan is het gewoon klaar hoor. Nee. Dan is die rolverdeling helemaal. Ja. Nee, hartstikke leuk. Ja, wat is tot nu toe de video waarvan jullie denken, daar zijn we echt trots op en dat vonden we het leukst om op te nemen? De Hotech Gym, de Unexpected Gym. Omdat we daar heel veel vrijheid hadden in de type shots bepalen. En ook, het is natuurlijk iets super unieks dat Hotech hier een eigen gym heeft gemaakt. En om dat in beeld te brengen was toch wel ook bijzonder vanuit Hotech, maar ook voor ons is het zeker leuk. Ik denk dat in de lounge toch mijn favoriet is. Puur omdat de video's die we normaal maken voor Hotech zijn iets wat korter, waardoor je heel korte aandacht hebt, in ieder geval op social media, vooral op advertentiegebied. Maar in de lounge is iets, zeg maar langere video's, maar dan kun je ook iets meer tot de kern, ook met de medewerkers. En ik denk, we hebben natuurlijk van Hotech heel vaak gehoord van ja, we willen dit en dit uitstralen. Maar in de lounge heb ik gemerkt dat ook echt gebeurt. Je hebt dat medewerkers bepaalde dingen zeggen van dat hier een fijne plek is om te werken, dat het echt als familie voelt. En die dingen waarvan wij die naar voren moeten brengen, dat is ook echt zo. Dat krijgen we dan te horen en ik vind het leuk dat dat naar voren komt. En ik denk dat het beste kan doen met iets langere video's. Jullie zitten natuurlijk niet in het bedrijf, dus misschien dat het daardoor moeilijker is. Maar misschien dat jullie daar toch wel een soort van mening over hebben. Over de visie van Hotech en hoe die zich kan uiten. Toen we hier begonnen was alles nieuw natuurlijk. Maar naarmate we steeds meer hier naartoe zijn gekomen en ook met in de lounge, dat we iedereen een beetje hebben leren kennen en zo. Dat je krijgt echt een familiegevoel bij Hotech. En ik merk ook sterk dat wij daarmee ook steeds meer bij die familie bijhoren. En dat is eigenlijk heel super tof om te zien. Dat Dolf natuurlijk, de eigenaar van Hotech, die doet heel veel innovatief. Dus die houdt heel graag van nieuwe ideeën. En die wil ook graag heel veel uitproberen. Ja, ik denk dat een goed voorbeeld daarvan is dat Your Mobile Key is. Want we hebben een beetje meegekregen van wat de ontwerpkeuzes waren in dat proces. Bijvoorbeeld het gebruik van internet in plaats van Bluetooth. Waarom internet en waarom geen Bluetooth? Dat laat ook echt wel zien dat er in Hotech wel een soort van drang is naar innovatie. En dat het ook
oké, we hebben een idee, hoe gaan we dat uitwerken en dat het ook echt gedaan wordt. Dat zien we dus ook op productniveau, maar ook eigenlijk in videoniveau. Dat er komen eigenlijk gekke ideeën voor video's. Dan zitten we op kantoor, wordt opeens gebeld, hey, ja, we hebben dit idee, kunnen we dit gewoon gaan doen? Dan zeg ik, ja prima, dan gaan we gewoon uitwerken, laten we het gewoon snel mogelijk doen. En dan komen ook echt wel leuke ideeën uit, dus dat is leuk om te zien. En als je dan gaat kijken, zeg maar, voor jullie ideale klant als bedrijf zijnde, is Hotech daar een groot voorbeeld van? Ik zou zeggen van wel, omdat Hotech ziet wat de waarde is van videomarketing en marketing als geheel. En ook daar wel vrijheid in geeft. Het is niet dat wij aankomen met, of niet dat wij bij Hotech komen en we krijgen een aantal ideeën op een rij en dan zeggen ze oké, succes, dit wordt het. Maar het is echt een open gesprek. We kunnen zelf ideeën opperen, we kunnen bouwen op elkaars ideeën. En ik denk dat dat heel belangrijk is, want dan krijg je dus de visie van Hotech als bedrijf zijnde. En wat graag naar voren moet komen, dat zit in de video's, maar ook het creatieve gedeelte en wat werkt op marketinggebied. Ik denk dat die koppeling met elkaar Hotech wel typeert, dat dat belangrijk is. Wat is eigenlijk de reden dat jullie heel vroeg zijn begonnen? Wat is daar de ambitie van? Ja, dat is een mooie vraag. Ja, heel cliché antwoord is toch je dromen achterna gaan, denk ik. Dat stukje ondernemen is toch wel iets wat ik heel interessant vind. En dat je onafhankelijk een beetje jezelf kan sturen in wat je leuk vindt om te doen. En daar verder in ontwikkelen. En dat je altijd bij kan blijven leren eigenlijk. En wat eigenlijk fijn is aan ondernemen is dat je ook verschillende klanten hebt waar je van elkaar kunt leren. Dus als bij Hotech we erachter komen dat een bepaald aspect heel fijn is tijdens een productie, dan kun je het ook meenemen naar een andere productie. En als bij de ene productie dit gebeurt, waarvan we zeggen oké, dit is echt vet, dit moeten we door gaan trekken. Dan kunnen we dat allemaal van elkaar gaan leren en dan krijg je eigenlijk over alle klanten breed en elke productie breed, gaat de kwaliteit gewoon omhoog. Ja. En dat is fijn dat dat kan. Hoe zien jullie eigen visie eigenlijk over 5 of 10 jaar? Hoe groot willen jullie Double Media maken en wat zijn daar jullie plannen in? Ik denk wel groot dat het fijn is om over een aantal jaar wel mensen in dienst te hebben. Het doel is wel om grotere producties aan te kunnen en dat ook creatief verder uit te kunnen bedenken. Denk dan aan bijvoorbeeld echt studio shoots of grotere commercials of misschien langere formats op YouTube bijvoorbeeld. En dat we dat in creativiteit, dat eigenlijk er geen grens is op creativiteit. Dat als we een idee hebben dat dat qua marketingaspecten werkt en creativiteit ook, dat dat kan en dat alle remmen los kunnen, zo gezegd. Ik denk dat dat voor mij het belangrijkste is. Ja. Dankjewel in ieder geval voor jullie tijd en voor dit interview. En ik zou zeggen, blijf kijken naar alle video's, abonneer op YouTube, want er komen nog heel veel mooie dingen aan. En jullie bedankt. En nu hopen dat het er goed op staat.